gonna romp, stomp, romp and stomp tonight. Ja. Nienke. Hey. Hey, wat een gezellig, hè? We zijn er weer. Ja, en dat van de nieuwe home studio. Ja. Ja. Zo ruim, zo licht. En de zon die schijnt hier heerlijk naar binnen toe. Ja. Welcome to Rampenstap. Welcome and we're at Omroep Zilt. Ja, Omroep Zilt, hè? Ja. Het gaat hartstikke goed met Omroep Zilt, hoorde ik. Oh ja? Ja, want er komt hoogwaarschijnlijk nog een tv-kanaal. Oh, wat gaaf. Ja, fantastisch. Nou, ja, super. Dat hoop ik. Ja, ik hoop dat het allemaal goed gaat en goed komt. Nou, fijn ook om daarbij te mogen horen. Ja. Niet bij de radio of bij de tv, maar bij de radio. Ja, nee, precies. Zullen we beginnen? Laten we beginnen. Nou, we beginnen met Big J McNeely. Nervous, nervous. Yeah. I'm back in the rhythm section. Roger. Drop torpedo, blimp. Dig that cat. He's nervous. Maar waar worden we nerveus van? Ja, dat weet ik even niet. Het is wel een beetje een apart verhaal. Of is het the return? The return of the fungus. Ooh. The fungus came around. It didn't make a sound. It tried to sneak in. Didn't know it couldn't win. Well, the fungus is among us. Tried to start a fight, but we put it in a spin. It was a run. Through the door, it slid in on the floor. It tried to make a break, but make no mistake, oh well, the fungus is among us. Oh, it tried to start a fight, we put it in a spin, a running and a buzzing, moving and a loving, the fungus is among us. Oh, yeah.
the broom to sweep it out the door. But when I looked outside there was a half a million more. Oh, look out, oh, it's among us. Yeah, you know, tried to start a fire, but we put it in a spin. Running and a buzzing and moving and a loving, the fungus is among us. Oh, yeah, so look out, cat. Oh, it's coming, lying low like so long. Every one of you, look out. Because soon, very soon, the most horrifying monster menace ever conceived will be oozing into this theater. Two teenagers see it first, like a falling star from outer space. An old man finds it, touches it, and this is the shocking result. From then on, there's no stopping the blob as it spreads from town to town. It's indestructible. It's indescribable. Nothing can stop it. This town is in danger. How can it be stopped? Mob hysteria sweeps one city. Before long, the nation and then the world could fall before the blood-curdling threat of the blob. Beware of the blob, it creeps and leaps and glides and slides across the floor, right through the door and all around the wall. A splotch, a blotch, be careful of the blob. Beware of the blob, it creeps and leaps and glides and slides across the floor, right through the door and all around the wall. A splotch, a blotch, be careful of the blob. Beware of the blob, it creeps and leaps and glides and slides across the floor, right through the door and all around the wall. A splotch, a blotch, be careful of the blob. Beware of the blob, it creeps and leaps and glides and slides across the floor, right through the door and all around the wall. A splotch, a blotch, be careful of the blob. Alien bug has come around and said the alien bug is here. Alien bug takes all your pills, alien bug is cool. Click like a peep out of skin, I'm a real good fan. Alien bug, alien bug, yeah.
you're gonna send alien love out in the Waar is mijn vliegenmepper? Oeh jee, een alien bug. Oh, alien bug. En de blob, de voor van de vijf blobs. En daarvoor de nou. Return of the Fungus. Van? Chuck Baker en de Victors. En de Victors, oh ja, jeetje. Ja, de Victors. En wat is dat nummer later uitbracht en eerder opnom, of is het een moderne band? Ik kan het je niet vertellen. Het enige wat ik ervan heb kunnen vinden, nou, is dat het wel een moderne, tussen aanhalingstekens, Canadese zanger is. Ja. En dat dit uit 2009 kwam. Ja. Maar of dat nou een oud nummer is en uitgebracht in 2009, of hij heeft het gewoon in deze stijl opgenomen, kan ook. Dat zou ik weet het niet. Okay, maar dat maakt verder ook niet heel veel uit, want het is gewoon een heel fijn nummer. En we hebben dat leuk gecombineerd, dacht ik. Gecombineerd. Ja, met de blob en de dat wordt een leuk blokje. Nou, ik doe eerst maar een blokje. Ja. Ik doe, doe maar eerst maar een kop of koffie, hoor. Mag het ook thee? Ja. Is het maar warme koffie is. Scatman Crothers met Keep the Coffee Hot. Just keep that coffee hot. I keep it hot. Be sure you make a lot. I make a lot. Your coffee hits the spot. It hits the spot. So keep that coffee hot. So keep it hot. I love your coffee pot. I love your pot. So keep that coffee hot. So keep it hot. Just got my pay today. Just today. But I don't plan to stay. Ain't gonna stay. I'm leaving right away. Yeah, right away. Tonight's my night to play. My night to play. I love your coffee pot. I love your pot. So keep that coffee hot. Got some troubles to lose. Gonna live down those blues. So goodbye. Bye, bye, bye. Gonna have me some fun until I see the sun in the sky. Bye, bye, bye. But whatever I do, I will come back to you by and by. Bye, bye, bye. So keep that coffee hot. I keep it hot. Be sure you make a lot. I make a lot. Your coffee hits the spot. It hits the spot. So keep that coffee hot. So keep it hot. I love your coffee pot. I love your pot. So keep that coffee hot. Haven't slept a wink.
walk the floor and watch the door, and in between I drink black coffee. Love's a hand-me-down brew. I'll never know a Sunday in this weekday room. Talking to the shadows, 1 o'clock to four, and Lord, how slow the moments go when all I do is pour black coffee. Since the blues caught my eye, I'm hanging out on the way. My Sunday dreams to try. Now a man is born to go a loving. A woman's born to weep and praise. To stay home and tend her oven. Regrets in coffee and cigarettes. I'm mooning all the morning, mourning all the night, and in between it's nicotine and not much heart to fight. Black coffee. It's driving me crazy, this waiting for my baby to maybe come around. Oh, ik zink even helemaal weg in de stem van Julie London. Oh, wat mooi. Oh, mooie stem, hè? Ja, ik zie het helemaal voor me, zo'n nachtclub, rode fluwelen gordijnen, van die tafeltjes. Zo'n mevrouw met zo'n bak met sigaretten die langskomt. Weet je, ja, maar dat was in een bioscoop trouwens, hoor. En volgens mij ook wel. Daar ook. Okay. Dan combineren we dat lekker. Is dat zo? Ja. Hé, hey, de agenda. Oh, agenda. Het is aan jou. Nou, eens kijken of ik dit keer zonder hoesbui de deur aankomende woensdag de 29e. Dan kun je naar Kroatië, hebben we net opgezocht, naar Medulin, want daar is een groot festival. Onder andere Sebastian Bordeaux, USA, Red Hot and Blue, Comet Combo, nog een heleboel andere. Ik noem nog een paar Nederlandse bands die daar staan, onder andere Anita en de Melody Millers. Kijk, Tornado Beat, Western Stringbirds. Ja, en jij wil nog eentje zeggen? Ja, ik wou Ashley Kingman's guitar. Die wil je? Ja, die wil ik noemen, want ja. Ashley is dan zonder Big Sandy. Ah. Ja. Ja, bijzonder. Ja, zeker. Dus mocht je in de buurt zijn op vakantie in Kroatië, dan zou ik daar zeker even langs gaan. Donderdag de 30e in Utrecht, Parel van Zuilen, www.deparelvanzuilen.nl. Tennessee Studs. Tennessee Studs. Ja. En dan ga ik even naar het volgende plaatje, want we hebben er best wel veel. Er zijn veel festivals, hè? Ja, heel veel. Festivalseizoen. Donderdag tot en met zondag, de 30e tot en met 2 mei in Köpingsvik in Zweringen, oftewel Zweden. Ook een groot festival. Marcel Risco, Phil Haley and His Commons, Glenn Dorant en The Prairie Echoes, Freddy Velas en The Silvertones. Nou, er staan een heleboel. Staat er een website bij? AmericanDays.se. Dus als je de hele line-up wil weten, zou ik zeker daar even kijken. Ja, Amsterdam, Malu Melu, Melo, sorry. Aan de Lijnbaansgracht. Aan de Lijnbaansgracht. Bij Jur en Patrick. Ja. Ja. Vrijdag de 31e, American Amsterdam Beat Club, sorry. Laura Ashley en de Savoys. En CC Jerome. Mm-hmm. Allebei.
Dan diezelfde vrijdag in Enkhuizen heb je het jazzfestival. Ik maak er een potje van met al die plaatsnamen vandaag. High Stakes, ga ik niet hoesten, dan verbaster ik het wel. High Stakes, de 31ste, Enkhuizen dus op het jazzfestival. Diezelfde weekend, 31 mei tot en met 2 juni, heb ik het nog steeds over. In België, net over de grens, Oud-Turnhout. Ja. Goezot in het Hofke, nummer 20. We zijn al even bezig. Jimmy Dale, Kokomo Kings, Big Dave en de Dutch. De Seed Sniffers, 50 Food Combo, Truckstop Cutie, de Boogie Beasts. Nou, en er staan nog heel veel meer. Goezot.be, als je de hele line-up wil weten. Hetzelfde weekend, de Weston Supermare, of Mare, Mare zou ik zeggen in het Engels. In Somerset, even uit de EU zou ik zeggen, even de grens over. Nou, er zijn veel mensen die reizen. Ja, tuurlijk. Rocking Roundup, en dat is editie 8 alweer. Paul Anzels, Number 9, Johnny Bach en de Moonshine Boozers, Sean Horton en de Tennessee Trio, Strangers, heel apart gespeeld, Howlin' Rick en de Rocketeers, Memphis Lee en de Creepers. Nou, het gaat maar door en het gaat maar door. Wil je het weten? rockingroundup.co.uk. We gaan door met de festivals in Vlouhinec. En dat is in Frankrijk. De Rockin' Wheels Rock'n'Roll Meeting. Ah. Veel Franse bands natuurlijk. Maar ook een aantal Finse. Fat Chance. B-Cup Combo. Greyhound. The Holites. Green Cadillac komt dan uit Italië toevallig. Maar het is ook Spaans. Howlin' Ramblers. Ducky Jim Trio. Tennessee. Noem maar op. Allemaal daar. Staat geen website bij trouwens. Oh, Moulins Averne Trois, dat is ook in Frankrijk. Bob Wayne en de Outlaw Carnies, Supersonics, die komen uit Nederland. Frankie Gumbo, Forbens, Twangy en Tom Trio, et cetera, et cetera, et cetera. Meer country en oldies, allemaal ook datzelfde weekend. Dus nou ja, je kunt ook van het ene naar het andere festival reizen daar. Ja, heerlijk. Rock'n'Showfestival.fr. Maisie Don Vallée de Loge. Weer hetzelfde weekend, ook in Frankrijk. Oh. Open Garage, Open Garage, of Open Garage. Mm-hmm. Nummer 8, Nelson Carrera, Wild Deuces, Barney and the Rhythm All Stars, Rough Boys, T-Bagger Trio, Frankie Gumbo and the Kentuckings, Root Rocking, 54, Night Cats, etc. Staat geen website bij. Nee, ook niet. Nee, en dan een hele bekende, hè? Hetzelfde weekend nog steeds, 31 mei tot en met 2 juni, in Calafell, España. Ja, het is een bekende. 98 Octons Party Bumpers, nummer 4. Jack Rabbit Slim, nou die hebben we gedraaid, ja. Roy D and the Spitfires, Radions, Frank Harvey, La Fil Canala, King Cat Rhythm. Mhm. We zijn nog niet door die festivals heen, hoor, nee, dat weekend. Precies, ik weet nee, het. Duitsland hebben we er ook nog een. Een Salgast, Cars and Guitars. Onder andere Jake Lapotz, The Go-Getters, Lazy Boys, Smokestack Lightning, Blue Velvets en de Rocking Lafayettes. Fantastisch. En dan gaan we die zaterdag naar Eenium. Ja. Naar Eenium. Ja. In de Bloematoen. Daar is Buma Rock. En daar staat onder andere Tess en haar Highway Patrol. Ja, fantastisch. Dus ook in Friesland. Ja. Kun je gewoon ergens naartoe. En we hebben nog meer. Ik heb nog een hele bladzijde voor hem. Echt. 1 juni, dat is zaterdag. Vanaf 8 uur kun je terecht in het Javaans Eetcafé in Beekendonk. Daar staat Hot Rod Riot. Je kunt ook naar Wijk bij Duurstede, het Calypso Theater. Daar zitten de Wieners, want de Wieners play the Everly Brothers. Mm-hmm. En we hebben geen agenda zonder Wieners. Diezelfde zaterdag kun je ook gratis in Engeland weer naar Hastings. Dat is een gratis bijeenkomstfestival, hoe je het ook wil noemen. TN34, nou ja, dat is dan een heel ding. Hastings Hot Rod and Roll. Ja, dit is een hele pink of postcode. Ja, we lopen naar de vakantie toe en de festivals die worden uit de grond gestampt. Ongelooflijk. Daryl Hingham en de Enforcers, King Salami en de Cumberland Tree. Ik zou bijna zeggen Cucumberland Tree. Vince Ray's Loser Machine, LP en his Dirty White Box. Nou, gaan we door. Zaterdag 1 juni zijn we nog steeds. Gaan we weer naar Frankrijk. Saint-Laurent-sur-Sèvre. Daar staat ons eigen Batmobile. Ja, te gek. Maar dat is ook een Psychobilly Festival. Het is een Festival du Rock dans le Pré. Château de la Barbinière. Ja.
ja. En Peter Pan Speedrock staat er trouwens ook. Ja, fantastisch. 2 juni, de zondag, dan kun je in Utrecht. Dat is wat dichterbij dan Frankrijk. Ja, in DB's is het. In DB's. En dat is de countryside of Harmonica Frank. Sam. Fantastisch. En Laura Ashley en de Savoys. Ja. En Mischief staat er ook. Ja, Mischief. Ja. Die komen ook goed. Nou, we zijn bijna aan het eind, hoor. Ja, toch wel, hè? We slaan de helft nog over, joh. Ja. Zondag 2 juni vanaf 3:30 in Waardamme, België. De Longshore Drifters komen uit Groot-Brittannië, maar ze staan in België. En je kunt gratis in Herent in België op het Dorpsplein naar Radio Modern. Casablanca Carambol komt. Ja, dat is een, ook is een soort dansschool. Aha. Ja. Ja, nou diezelfde dag kun je ook nog gratis om 8:00 naar Hof den Tuitelaar in Meldert, ook België. Met Edi y los Grasosos uit Mexico. En in Schoonlo, dat is maandag, kun je naar B&B, de Tweelingen. En dat is in Drenthe, hè? Schoonlo is in Drenthe, ja. Ligt tussen Assen en Emmen. Ja. Countryside of Harmonica Sam. Oh, daar moet ik heen. Ja. En de allerlaatste, want dan houden we echt op, hoor. Toch wel, hè? Maandag tot en met zondag. Kon je eerst naar Kavels. Ja. Dan kun je meteen door naar Kalelia. Ja, Kalelia. Kalelia, dat Kalelia. Ligt in het noorden en Kalevel ligt in het zuiden. Ja. Aan de kust, hè? Ja, en dan kun je met de trein kun je met de trein door, kun je gewoon lekker heen en weer rijden. Want daar is La Fabrica Lobet Iguri. Het Screamin' Festival, editie 26. Ja, Marty Brom, Rosy Flores, Big Sandy. Ja, ja. En Les Torontos, Fel Omar, Les Green, Lil Rachel, Marcel Risco, Sebastian Bordeaux, Craig Shaw, Jake Calypso, Mike Sanchez. Nou, een heleboel. Anders maar even op Screamin' Festival. Ja, mocht je daar wezen, dan zou ik echt naar de beachclub, Santi's Club. Santi's. De Santi's, want daar is meestal ook nog live muziek en live DJ's. En dan lekker aan de strand. Oh, jongens, wat lekker. Hé, maar laten we gauw muziek doen na zo'n lange... Nou, ja, muziek. We zitten rond 9:30. We zitten rond 9:30. En dan draaien we altijd Johnny Horton en Big Sandy. En dit keer is het Big Sandy samen met Vicky Tafoya. Komt van een soloalbum van Big Sandy. En Johnny Horton, die zingt samen met Johnny Mathis. I'll do it every time. Well, I called you on the phone to tell you who I love. And if you want to be mine, then I'm hanging up. I won't call no more, but I'll do it every time. Oh, well, I'll do it every time. But I'm gentle and I'm not too rough. When I feel the touch of your wonderful love, I just can't get enough. Well, I ask you for a date, a little bitty date. I say no later than 9. Then I promise not to say please don't go yet. But I'll do it every time. Kiss would be fine. Then I tell you that I'll go. I won't take no more, but I'll do it every time. Oh, well, I'll do it every time. But I'm gentle and I'm not too rough. When I feel the touch of your wonderful love, I just can't get enough. Well, I ask you for a date, a little bitty date. I say no later. But I'll do it every time. Oh, well, I'll do it every time. But I'm gentle and I'm not too rough. When I feel the touch of your wonderful love, I just can't get enough. Well, I
I'll do it every time. Big Sandy, samen met Vicky Tafoya, Hey Girl, Hey, hey boy. Boy. Maar ik heb Vicky even verder uitgezocht. Ja. Fantastische platen heeft ze gemaakt. Oeh, nou misschien moeten dus, we dan volgende keer eens iets van haar solo. Ja, dat gaan we even doen. Ja, ja, leuk. Want anders voel ik me zo alleen. Ach, jongen. Ja, volgende week voel ik me al alleen, dat weet je niet. Dan ben ik er niet. Nee, een beetje de Lonesome Baby Blues, oh. Davy Ray. I got him way down in my shoes. Take it around now.
way down in my shoes. Do you ever think of me anymore, darling? Does your mind ever drift away down lane of memory? Do you ever think of me anymore, darling? Now that you are far away, do you think of me? Do autumn leaves start memories burning? Do winter snow a dream recall? Do winter winds start your lonely heart to yearn? Do they make a teardrop fall? Do you think of me? Think of me. Do autumn leaves start memories burning? Do winter snow a dream recall? Do winter winds start your lonely heart to yearn? Do they make a teardrop fall? Do you think of me? Die was zo mooi, we zijn er een beetje stil van. Ja, Lonesome Drifter. En eindelijk is er iemand die wist, nou, ik denk dat het 3 jaar of 4 jaar terug is, dat iemand eindelijk erachter kwam hoe die man daadwerkelijk heette. En dat is Thomas Johnson. Hij is gewoon dus al die jaren anoniem gebleven? Als Lonesome Drifter. Jeetje. Ja, fantastisch, hè? Ja. En ik zag laatst een foto van een festival uit de jaren 50. En ik zag daar iemand staan. En ik dacht echt, hé, dat is een Lonesome Drifter. En geen reactie op gehad, want ik heb erop gereageerd. Maar ik denk dat het hem echt was dat hij ergens op een festival heeft staan spelen. En ik hoop dat die live opnames er nog altijd zijn. Dat zou fantastisch wezen. Dat zou helemaal te gek zijn. Dat was Honey, Do You Think of Me? Nou, ja, Little Willie John, die vindt echt van Leave My Kitten Alone.
Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, come on over to my house. Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, come on over to my house. Itty bitty kitty, catch me a itty bitty mouse. There's a great big shotgun hanging on the wall. There's a great big shotgun hanging on the wall. When you shoot that mouse, he'll jump, holler, and squall. Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, come on over to my house. Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, come on over to my house. Itty bitty kitty, catch me a itty bitty mouse. Tomcat gets around too slow. That old tomcat gets around too slow. He can't catch a mouse, he's done got too old. Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, come on over to my house. Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, come on over to my house. Itty bitty kitty, catch me a itty bitty mouse. You, honey, don't you do me wrong. I love you, honey, don't you do me wrong. You're gonna wake up and find your big cat gone. Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, come on over to my house. Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, come on over to my house. Itty bitty kitty, catch me a itty bitty mouse. Hey. Push, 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 push. Yeah, Jimmy Murphy. Here, kitty, kitty. Blijven even van Little Willie Johnson kitten af, hè? Ja, wat, fantastisch nummer, hè? Ja, wat voor informatie had je daar nog bij? Want je stelde dat de Beatles het ook gecoverd hebben. Dit nummer is ook gecoverd door de Beatles, ja. Ik heb het nummer ook gehoord in de Beatles-versie. Het was onmiskenbaar een Beatles-nummer. Maar geef mij Little Willie John, Arwan. Wat een stem, hè? Wat een stem. Wist je trouwens dat zijn zus, die was een van de Ray Letts bij Ray Charles. Nee, dat wist ik niet. En ze nam ook solo op bij Stax. Oh, dus, oh ja. Hij komt uit een muzikale familie. En zij nam het de solo, deed ze natuurlijk in de 60 jaar een beetje soul, neem ik aan. Ja, het is iets anders, ja. Maar wel muzikaal. Maar deze meneer is maar 30 jaar geworden. Ja, Little Willie John. En, vrij vroeg overleden in Walla Walla. En zoveel fantastische nummers opgenomen. Ja, echt dat die meneer niet bekender is. Nee, dat snap je niet. Nee, dat begrijp ik ook niet. En ja, misschien binnen de scene is hij wel bekend. Maar, de Beatles kenden hem dus, maar... Dat zegt niks. Dat zegt helemaal niks. Nee, maar hij is relatief onbekend gebleven, vind ik. Nou ja, totdat ze erachter kwamen dat het originele van Fever van hem is. Ja. En toen draaide, ja, en Annie Los op bed natuurlijk. Ja, die zou ik ook. Ja, en dan verandert de hele zaak, maar... Dat hij nou lekker overal gedraaid wordt? Nee. Jammer. Maar nou, wij doen het lekker wel. Ja, nou, dan neem ik een heerlijke cherry lips op. Een beetje doo-wop achter elkaar. Lekker. Ja, cherry lips en daarna... dit is van de Robins. En daarna de Colts met lips red as wine. Cherry lips, baby. Cherry lips. Badu, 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 badu. Cherry lips, tell me, tell me, do. Whisper loud and clear. You is rain, rain.
red as white, but they are fine. For this I'll taste it, the wine has them on the waist. Hot has faced it, but I can't let it go. Lips red as white. Ja, two lips as red as wine. Ja, en daarvoor cherry lips. Die hadden vast cherry coca gehad. Ja, precies. Cherry lips. Hey, nog wat huishoudelijke mededelingen, dacht ik zo een beetje. Wanneer je de uitzending terug wil luisteren, gewoon even lekker plat natuurlijk, dat kan beter nog. Check de website van Omroep Silt. .nl. Dat was het nog net niet. Het is Omroep Silt terugluisteren. .nl. Ja, maar je kunt ook via omroepsilt.nl en dan kun je doorklikken naar ons programma. Ja, dat kan. Maar je kan ook gewoon rechtstreeks naar... Is makkelijker. Dat is makkelijker. Dan hoef je al die handelingen niet te doen. Maar als je geïnteresseerd bent in de website van Omroep Silt, dan zou ik het gewoon via omroepsilt.nl doen. Ja, precies. Of via Mixcloud. Ronnie en Nienke, Rompetstomp in Mixcloud. Wat daar een beetje apart aan is, is dat de ene keer de uitzending wel opgeloopt wordt. Soms ook niet, want dan zijn de nummers beschermd en de rechten, die hebben wij niet. En dat is heel apart. Meestal het eerste uur doet hij eigenlijk wel, altijd wel, hè? Maar het tweede uur meestal, dat hangt er van af. Dus die Sun Records, Memphis Recording Service uitzendingen, die loopt hij de ene keer wel op en de andere keer niet. En dat viel me dus op bij YouTube. Vorige week plaatste ik het eerste uur, die kwam er mooi netjes op. Maar het tweede uur van Rompestomp en Memphis Recording Service, Sun Records, die loopt hij daar dan niet op, maar die staat dus nu wel weer op Mixcloud. Ik snap er helemaal niks meer van. Die algoritmes zijn soms heel onvoorspelbaar. Mijn algoritme is ook heel onvoorspelbaar. Maar in ieder geval, mocht je iets terug willen luisteren en het staat niet op Mixcloud, kijk ook even op YouTube, want je hebt kans dat het daar wel staat. En andersom. Maar je mag ons ook mailen, want dan kan ik ze ook naar je toesturen. Dat kan ook nog. Ja, want we zijn natuurlijk wel heel multimedia. Absoluut. Hè? Absoluut. En dan kun je een verzoekje doen of een agendapunten of vragen waar jij je brilcream koopt. Ja, nou ja, dat kan. Dat mag allemaal. Dat zet ik wel eens op Facebook. en ook voor welk weertype, welke wax ik dan gebruik. Maar dat mag dan, die vragen die kun je gewoon stellen op
rompenstompenshow@gmail. Hey, ik heb dorst gekregen van die Lips Red as Wine. Oh, wat ga je drinken? Nou, Dwight Pullen of Whitney Pullen. Die zingt er wel even over. Oh, ik... Doe me een glas. Doe me een glas met moonshine liquor. We hebben al koffie gehad. Ja. We hebben al wijn gehad. Ja, en nou moonshine. Nou en de moonshine liquor. What's next? Hey, we gaan eruit. We gaan eruit. Dit was het eerste uur alweer. Eerste uur. En de tweede uur, wie behandelen we? Wij gaan iets laten horen van Bobby Bland. Of Bobby Blue Bland. Bobby Blue Band. En zijn band. En zijn band. Ja, precies. Memphis Recording Service... /Sun Records. Na het nieuws. Till after the break. We gaan eruit met The Last Call for Alcohol. Hotly Page. Last call for alcohol. Let's take a swig. Have a ball. Cats that don't want to drink, get your stuff at the kitchen sink. Last call for alcohol, knock the paint off the ceiling, break down the walls. Who's that stopping this shindig? Drinking juice like a French pig. Sleep in the kitchen, get your feet in the hall. Somebody's knocking, it ain't your ball. Everybody for themselves, it's the law.
drink or two. Now he's happy as me or you. Last call for alcohol. Let's get together and have a ball. Richard's here, Caledonia's here, even old man Moe's. Who's that queer looking cat come in, tipping on his toes?